We gaan erover praten met Marieke Stellinga van NRC Handelsblad en met Martin Schimek, want Italië staat toch nog steeds in het brandpunt van de belangstelling. Sombere berichten over Europa zijn aan de orde van de dag. Vandaag kwam er weer een van de eurocommissaris Rehn. The outlook for the European economy is unfortunately gloomy, as we know. This forecast is in fact the last wake-up call. The recovery in the European Union has now come to a standstill, and there is a risk of a new recession unless determined action is taken. Ja, Marieke, we zien weer een man die zegt dat het een wake-up call is. Die horen we eigenlijk vaak op verschillende niveaus, in verschillende televisieprogramma's. All over Europe eigenlijk. Ja. Maar wie wil er dan niet wakker worden? Ja, de regeringsleiders. Het is eigenlijk bijna elke keer een wanhopige roep van... doe iets, neem nou echt die echte beslissing die de crisis gaat oplossen. En ja, de druk loopt op de regeringsleiders om dat nu te gaan doen. Maar is het zo dat dit druk is? Is het zo dat rentes die omhoog gaan, zoals waar we eerder over gesproken hebben... is dat eigenlijk allemaal druk? Ja, dat is absoluut druk. Kijk, het is niet druk. Ik vind soms te fatalistisch de stemming. Het is niet druk in de zin van dat Italië morgen failliet gaat. Italië kan best een tijdje leven met deze hoge rente. Maar als het zo blijft, en je ziet het al overslaan naar Frankrijk... de soort gevoelens van komt het daar wel goed... ja, dan zal die onrust, die zal op zichzelf voeden. Steeds meer beleggers zullen denken, ga toch maar even uit Italië. Hè. Wij zijn ook blij dat misschien wel ons pensioenfonds eruit stapt. Liever niet dat hij daarin blijft zitten. Dus dat voedt op zichzelf, die onzekerheid en de onrust wordt vergroot. En ja... dat zegt meneer Rehn nu, dat kost ook economische groei. Er is een beetje een rare route de afgelopen weken, of maanden moeten we zeggen. Eerst wordt er gezegd door iedereen, Griekenland zal nooit gebeuren. Ja. Nou, dan uiteindelijk gebeurt het wel in Griekenland. Dan wordt er gezegd, maar Griekenland zal altijd binnen de muntunie blijven. Daarna wordt gezegd, nou misschien niet. Ja. Hetzelfde geldt nu voor Italië. Frankrijk wordt nu al genoemd. Er wordt al openlijk gespeculeerd over een splitsing in de zone tussen Noord en Zuid. Ja. Hoe ver gaat dit door? Ja, ik denk dat de splitsing bijvoorbeeld overdreven is. En Italië eruit, dat betekent gewoon het einde van de eurozone. Ik zie geen eurozone voor mij zonder Italië. En ik denk dat dat echt met 7 mijlslaarzen naar het einde lopen is. Er is nog een tussenoplossing, die ligt er al heel lang. Deze crisis oplossen is eigenlijk niet een kwestie van kunnen, maar van willen. Economisch gezien kan je dit gewoon heel eenvoudig aanpakken. Je moet gewoon Griekenland van zijn schulden afhelpen, die schuld kwijtschelden voor een groot gedeelte. Echt een structurele oplossing die het land helpt, dat die etterende wond eindelijk voorbij is. Maar dat betekent dat de rijke landen, de noordelijke landen, dat dan zullen moeten betalen, min of meer. Ja, maar het kost sowieso geld. Ja. Dus alle scenario's waarin een politicus zegt, we hebben dit bedacht, het kost helemaal geen geld, zijn ongeloofwaardig. Ze hebben het bij het laatste pakket op 26 oktober gedaan. Ik zat aan 21 juli te denken, het was ook zo'n mislukt pakket. Maar wat ze dan in zo'n pakket eigenlijk doen, is tegen de financiële markten zeggen, wij zetten heel veel geld klaar om de euro te redden. En tegen de kiezers, maar dat kost niks hoor, dat kost helemaal niks. Nou, dat kan niet samengaan. Dat is voor burgers ongeloofwaardig en voor de financiële markten ongeloofwaardig. En daar moeten ze mee stoppen. Straks weer even terug naar de bredere visie. Ja. Wij merken onze redactievergaderingen hier bij het publiek, overal thuis, dat mensen ook denken, egoïstisch als ze zijn, wat betekent dit eigenlijk voor mij? Ja. En dan komen ze met allerlei vragen van, moet ik geld op de bank laten staan of maar weghalen? Aandelen kopen, dat wordt helemaal als een doodzonde gezien. Wat zijn de tips van jou voor onze eenvoudige consumenten? Nou ja, in tijden van onzekerheid kan je eigenlijk als gewone burger niks anders doen. Want je weet niet wat er gaat gebeuren. Hè? Ik kan daar een idee over hebben, maar ik weet het ook niet. Je kan als gewone burger niks anders doen dan denken, wat is het slechtste scenario voor mijzelf wat ik kan bedenken? En ben ik daar voldoende tegen gewapend? Dus, nou ja, voor veel mensen is het slechtste scenario dat je je baan kwijtraakt. Nou, als je bent samen, je hebt allebei een baan, raakt één de baan kwijt, kan je dan nog je hypotheek betalen? Kan je dan nog een tijdje uitzingen met je spaargeld? Als dat niet zo is, dan moet je daar echt naar gaan kijken, nu je wel nog dat inkomen krijgt, om te gaan sparen bijvoorbeeld. Of om, als je heel veel spaargeld hebt, een deel van je hypotheek af te lossen. Maar dan heb jij een buffer. Je moet zelf die buffer aanleggen. Maar het feit dat ik die buffer aan zou leggen, betekent dat ik geen geld uitgeef aan spullen waar ik daarvoor wel geld aan uitgeef. Ja. En daardoor raakt Martin zijn baan kwijt. Ja, maar dat is dan maar zo. Want je kan niet... Sorry, het was willekeurig gekozen, Martin, hoor. Ja, er is geen andere stoel hier, dus ik moet toch blijven zitten.
Ja, maar ja, je kan niet denken, ik blijf me uitgeven en mijzelf financieel kwetsbaar maken, omdat anders de economie instort of zo. Zo werkt het niet. En je ziet ook dat burgers en bedrijven trouwens ook dat al lang doen. Die doen het al sinds de crisis van 2008. Gewoon een buffertje maken, sparen, rustig aan, niet te veel grote uitgaven doen. Bedrijven investeren niet zoveel. En dat maakt dit hele proces ook zo schadelijk. En zo ergerlijk ook dat er niet een echte oplossing komt. Want die langdradige onzekerheid kost gewoon economische groei. Bartjes, is het iets waar jij over nadenkt of gaat dat helemaal buiten je om? Nee, ik denk daar wel over na. Kijk, ik bedoel, al was het maar omdat je natuurlijk al realiseert dat Grieks al heel lang een dode taal is. Ja. Ja. Dus ik bedoel, je had het zien aan kunnen komen, eigenlijk. Het heeft nog lang geduurd voordat het gebeurde, eigenlijk. Een paar duizend jaar. En ook, eerlijk gezegd, mijn kinderen zelfs op zo'n studiereis of zo'n schoolreis geweest naar de Acropolis in Forum Romanum. En dan hoor ik ook alleen maar verhalen, foto's van alleen maar oude stenen. Oude troep. En daar doen ze ook al niks aan 2000 jaar. Dus het verbaast me eigenlijk niet. Het is heel lang goed gegaan eigenlijk. Maar goed, je zegt al, je hebt dus opgroeiende kinderen die moeten studeren. Dat kost geld. Is er iets in jezelf dat je denkt, ja, ik word gewoon gerust als ik die krant elke dag lees met die sombere berichten? Nou, weet je, ongerust worden, dat is niet mijn gewoonte, eerlijk gezegd. Want daar word je toch nooit vrolijk van. Ik heb wel met mensen gesproken erover, laatst, economen. En die vertelden me dat, en dat is een verhaal natuurlijk wat je ook bevestigt, Marieke, net eigenlijk. Dat een van de fouten was dat niet de Europese Monetaire Unie gelijk een enorme bazooka heeft aangelegd. Een noodfonds, wat vele maanden groter is dan wat er nu was. Waardoor beleggers, speculanten gelijk al dachten, nou, dat valt niet om, dat houden ze altijd overeind. Dat is niet gebeurd. Er is een te klein noodfonds, heb ik begrepen dan. En dat is de eerste fout al. Er is heel lang onzekerheid, heel veel gedoe. Maar denk je nou zelf, want je gaat nu een beschouwing houden waar we eigenlijk Marieke voor hebben uitgenodigd. Met alle respect over. Maar denk je voor jezelf wel eens, dat zijn sombere tijden, dat gaat mij ook raken? Nou, ik zie wel dat mijn rekening wel achteruit gaat op zichzelf, mijn Giro-rekening. Maar dat wijd ik niet aan de Grieken nog, maar aan mijn eigen uitgavenpatroon. Dat heeft wel aan te passen. Ja. Nou, weet je, in Europa hebben we nou zoveel meegemaakt en zoveel achter te kiezen. We gaan niet met z'n allen recht met blind of met open ogen op een soort van ravijn of waar met z'n allen in gaan storten. Dus er zal op een gegeven moment er wel in een land uitgaan of het wordt geholpen of kwijtgescholden. Laten we eens kijken of dat ravijn... Het lijkt er nu toch een beetje op dat ravijn zich ergens in Italië bevindt, Martin. Zullen we even luisteren voordat we erover gaan praten naar mevrouw Lagarde van de IMF, die daar een en ander over zegt, over twee regeringen, de Griekse en de Italiaanse. Political clarity. It's much needed in Greece, it's much needed in Italy. There is clearly some rumors, allegation, trepidation, expectations. No one really understands exactly who is going to come out as the leader. De sleutel ligt nu even op dit moment in Italië. Wie heeft de sleutel? Wie is Berlusconi de man of is iemand anders de man nu? Nee, op dit moment is president Napolitano de man. Die heeft kans gekregen om... hij wil technische regering samenstellen. Op zich heeft daar Berlusconi ja op gezegd. Maar hij heeft dat op zijn manier begrepen. Dus hij heeft begrepen, wij gaan technische regering maken, dus presidentiële regering. Maar wij gaan heel snel naar de verkiezingen. En zij begonnen nou zo grondig, of Napolitano begon zo grondig aan die regering te werken en wil dat ook eigenlijk maandag rond hebben. Dat Berlusconi zegt, wacht even, dat was toch de afspraak niet. De afspraak was dat ik laat niet alleen die 2 keer stemmen over maatregelen van Europa. Eerst in Senaat, dan in parlement. In Senaat gebeurt dat morgen, in parlement zaterdag. Maar dan ga ik niet als een hondje meteen naar je toe. Ik wil dat nou ook nog eigenlijk uitvoeren. En daarna gaan we naar de verkiezingen. Of ik wil wel eventueel stap opzij doen voor een regering. Maar die is echt alleen voor een paar weken, maand, 1,5 maand. Maar zoals ze nou aan dit regering werken, dan is het regering die moet eigenlijk die legislatura uitzitten. Tot 2013. En dan zou je zeggen, dat is gunstig voor Europa. Maar dan moet je weer denken,
zal die regering, want dat wil Napolitano, want dat is eigenlijk, dan hebben ze Berlusconi absoluut verslagen. Links zou daar heel blij mee zijn. Iedereen blijft zitten en al die parlementariërs krijgen pensioen. Dus een heleboel mensen is blij mee. Maar Berlusconi is nog niet zonder macht binnen zijn partij. Dus hij heeft vanmiddag, hele middag, heeft hij vergaderd met PDL, Popolo della Libertà, met zijn partij. En volgens La Sette, vanavond om 20:30, daar zegt La Russa, de minister, zegt ja, wij willen wel meewerken aan een regering, maar absoluut niet voor regering voor lange tijd, want die krijgt gewoon geen meerderheid in het parlement. Ja. Dus wat Berlusconi echt van plan is onduidelijk of die nog iets kan doen. Gisteren was PDL enorm verdeeld. Vandaag lijkt dat ze minder verdeeld zijn. Lega Nord wil niet meedoen, die gaat in oppositie sowieso. Die Pietro, de rechter zeg maar, van de tijd van schone handen, die eigen partij heeft, die wil ook niet meedoen met oppositie. Dus er is enorme chaos. Ja. En het is niet voor te spelen. Wij zagen meneer Amato. Amato, ja. Is senator, als ik het goed zeg. En het gaat over pensioenen. Want de pensioenen verdelen Italië. Omdat die pensioenen moeten omlaag. Nou, die zijn Europa wil dat. En Europa wil dat. Ja. Maar en dat zou dan ook in het hervormingsprogramma moeten zitten. Dat dan gaan ze over stemmen. En nu werd die senator, Amato, werd in een talkshow gevraagd, of in het journaal. Door Gruber, ja. Precies. Laten we even kijken en leg dan uit wat de strekking ervan is. È vero che la sua ammonta a 31.000 euro lordi al mese? No, è vero che io ho una pensione alta, allora io ho una pensione che al netto è di 11.000 e rotti euro, ai quali si somma la indennità parlamentare, che al netto sarà sui 5.000 e qualcosa. Lei è disposto a ridursela la pensione, ecco, a fare qualche sacrificio? Quando mi viene detto sei disposto a ridursela, a ridurmela non capisco la domanda, perché non ho il potere di ridurmela. Wat betekent dat, dat senator dat gewoon eerlijk toegeeft? Nou, hij geeft dat niet helemaal eerlijk toe, want zijn pensioen is nog hoger. Want daarna hebben dat natuurlijk kranten uitgezocht. Die was nog aanzienlijk hoger. En dat komt, en dat is nou interessant. Kijk, in Italië bestaat opstapeling van pensioenen. Ik weet niet of dat hier ook bestaat. Dat betekent, Amato was 2 keer leider van interimregering. En hij is van nog veel meer dingen geweest. Hij is nou tamelijk oud, maar hij heeft heel veel pensioenen bij elkaar. En dat samen maakt deze enorme bedrag. En deze man is nou de man van Napolitano, van Saloncommunist. En deze man zou misschien minister van Buitenlandse Zaken moeten hebben. Er was zelfs sprake van dat die nieuwe premier zou worden. En je ziet hoe die man gewoon reageert. Maar ja, hij moet toch het voorbeeld geven, zou je zeggen, van een politicus die akkoord moet gaan met hervormingen. Ja, en hij geeft dan het slechte voorbeeld. Ik moet zeggen, als dit gesprek was gehouden gisteren, dan zou hij dat niet zo zeggen. Dit is een oudere gesprek. Hij sprak zo op het moment dat Berlusconi nog aan de macht was. En hij zei dat op deze onhandige manier, maar op zo'n moment was hij waarschijnlijk ook verrast. Kijk, die pensioenen, ik weet niet hoe ik dat moet zeggen in het Nederlands, zijn ook daarom zo belangrijk, omdat in Italië bestaan zogenaamde babypensioenen. Als je in Italië, ook dat weet ik niet hoe dat hier in Nederland gaat, want ik heb nooit een baan gehad, ik heb nooit een baas gehad. Je ziet dat ook een beetje aan me. Ik heb nooit werk gehad, ik was eigenlijk het hele leven werkloos. Omdat ik altijd mijn eigen werkgever was en iedere jaar weer iets anders deed en nog. Maar in Italië dus, als je hebt gestudeerd, dan maakt dat deel van je pensioenjaren. Als je daarna wereldreis maakt, dat is ook goed voor je ontwikkeling, dan maakt dat ook deel van je pensioenjaren. Zo kan gebeuren dat mensen op hun 45ste op een gegeven moment pensioen genieten. En dat zijn zogenaamde babypensioenen. Nou, dat moet ook... Dat is hier niet zo. Dat is hier niet zo. Nou, kijk eens. Nou, dus dat is een hele vermakelijke land. Daar hebben we die op de kaart. Alleen als ik die stivalen zie, die schoen, dan ben ik al gelukkig. Dat is gewoon
heel vermakelijk. Maar op het moment dat inderdaad Europa in crisis is, dan denk je, wat is nou schuld van die losbollige Italianen aan dit hele drama? Hè? Maar ik denk dat die schuld ligt eigenlijk in hebzucht, hè? In menselijke hebzucht. Want wij, en dat heb ik me zo verbaasd al op de Vrije Universiteit als student economie, meteen aan mijn vlucht, toen ze begonnen over groeien. Het moet groeien, steeds groeien. En ik denk, wat een onzin. Want wij hadden in Tsjechië zo'n verhaal over een pannetje. Dat gaat op een gegeven moment geven, tafeltje dekje heet dat hier misschien. Hè? Die aan arme kinderen, dan gaat die pannetje geven een papje en die gaan likken. Vee heeft ze dat verteld, een wonderlijke vee. Maar zij heeft ook gezegd, waar is de rem op dat pannetje? Dat ze zeggen stop als ze gegeten hebben. Maar omdat ze honger hadden, hebben ze dat vergeten. En dat pannetje geven ze likken met hen ook andere kinderen. En op een gegeven moment komen ze onder dat pap. En dat had ik op mijn netvlies. En ik zat daar bij de VU. En 400 studenten eerstejaars. En zij begonnen over de groei. En ik dacht, dat is toch niet waar? Dat kan toch niet dat dat verhaal van die pannetje me hier achtervolgt. En toen ben ik uiteindelijk na 5 jaar vechten tegen mijn eigen instincten. Omdat mijn vader ooit tegen me heeft gezegd, Martin, studeer af in den vreemde, dan kunnen ze jou niet vernederen. Je moet dokter worden. Want mijn vader was niet vernederd dankzij zijn titel als arbeider in cementenfabriek. Want zij moesten zeggen, dokter Schiepers, kom op met die zaak. Oké, dokter Schiepers. Ja. Dank. Een helder betoog, maar Het is toch leuk? Ja, heb je dat begrepen? Ja, absoluut. Ja. Nee, maar dat is, je moet ook enorm creatief zijn om mee te begrijpen. Dat pannetje, was het nog in Tsjechoslowakije die tijd? Wij moeten ook een beetje ruimte laten. Ja, dat moet ook. Ja. Maar was het Tsjechoslowakije?